Het is zover, carnaval in Indegat kan beginnen. Omroep Dommeland Nieuwsflits. Wat gaat er zo meteen gebeuren? Nou, we gaan zo meteen het beeldje Hey Waggel mee, wat hier al een aantal jaren staat, traditioneel dopen, bier eroverheen. We gaan de vlag in top hijsen, want het mag weer carnaval. Dus onze prins is onderweg en die gaat dat dadelijk hier allemaal doen. En hoe gaat hij dopen? Decoreert. Met bier, flink wat bier eroverheen. Mooi. Dat gaat helemaal goed komen. In de volk, blij ben ik dat ik als president eindelijk weer eens een keer aan de Zwarte Brug mag staan. En dat ik al die kleuren hier weer zie verschijnen, waar ons Indegat zo mooi maakt. We hebben dan wel geen sleutel, maar we hebben natuurlijk wel iemand nodig die ons vlugger in het leut gedruis. En ik weer een keer wakker s'nachts, en toen sprak de aanwaggel tot men. En die zei, president, nog een jaar zonder iemand die de leutstoet ver wil lopen, gaat niet lukken. Dus, ik zeg, dan gaan we maar één ding doen. En we gaan onze oude prins weer een nieuwe prins maken. En dus wil ik als president Donald de VI opnieuw installeren tot 32e heerser van de zotskap. Waggelaars, waggelaarinnen, waggelvolk! Hey! Hebben we er zin in? Hey! Hebben we er zin in? Hey! Hebben we er zin in? Hey! En dan wil ik graag onder luid applaus deze beeldje, ik sta precies bij de speaker, deze beeldje dopen en daarmee carnaval in Indegat 22 officieel voor geopend verklaren. En daarna zijn we nog niet klaar, maar dit is wel heel belangrijk. Het is bijna Suntje. Maar weet je wat? Het is, wacht even, het is net iets meer dan 11 deciliter. Zeg eens wachten. Ja, nou is het goed. Bij deze carnaval 22 in Indegat. Het geld van Indegat duikt onder erg plek zout en bokst de lot weer vol. 100% alcohol vermomd als wagen. Hoe voelt het nou om toch los te kunnen gaan? Dat voelt heel erg goed, maar heel erg goed. Ik heb net ook al gezeten en daarom is trouwens ook het motto. Vorige keer gingen we samen in de maat, deze jaar samen uit de plaat. En zo voelt het ook, los. Weet je dat het heurt en dat het goed is, et cetera, maar wel los. Dat voelt heel goed. Maar u bent voor de tweede keer geïnstalleerd, begrijp ik? Ja, dat klopt. Is dat niet een beetje raar? Nee, dat is een traditie hier ook, hè. Ja. En naast jou staat de adjudant. Ja, mijn broer de adjudant. Dat ben ik dus. Dat is toch wel uniek? Jazeker, dat is de eerste keer een bokst in de gat. Broederliefde? Zeker, al jaren. Leuk hoor. En wat verwacht je van de carnaval? Veel plezier, veel lol en mooi weer. Af en toe een biertje, een klein biertje. Ik wens jullie veel plezier. Dankjewel. Dankjewel. Jullie mogen weer lekker rammen op dat ding. Heerlijk, heerlijk. Ja, het kan niet mooier eigenlijk. Doe een stukje. Hebben jullie er zin in? Ja, natuurlijk hebben we zin op. Ja. Natuurlijk. En vooral het weer is goed nou, hè? Geweldig. Niet alleen maar het weer, maar het is gewoon leuk. En het is gewoon mooi dat nou wat weer kan. Wat staat er op het programma vandaag? Dat weet ik niet. Bier drinken denk ik ook niet. U bent er klaar voor? Ik ben er klaar voor, hè. Even wachten. Ja, ik ben er klaar voor. Mooi? Ja. Dat kan even fijn, hè. Na een verloren jaar, zeg maar, op carnaval. Dus, En dat dubbel inhalen? Ja, het begint al vroeg, zie ik. Nee, dat toch ook niet. Het is gewoon een beetje rustig aan. Ja. Ja. U bent er klaar voor? Ja, zeker.
Ja, we zijn er klaar. Nou, zeg het maar. Nou, we gaan feesten, denk ik, hè. Dus we gaan ervoor. Ja. Zet jij voor iets? Zet ik het eens. Ik ga er zeker voor. Ja, waarvoor? Het is weer even wennen, hè. Lekker feestje bouwen. Ja, lekker feestje bouwen, hè. Voor de carnaval, natuurlijk. Oh! Je snapt het toch wel? Oh, sorry. Ja. Ja, lekker hè? Toch? Ja, zeker. En dan volle bak hè, hopen we. Staat er nog iets op programma? Je hebt alles aan moeten passen natuurlijk. Ja, nou in ieder geval zaterdagavond vanavond en morgen hebben we swingen met carnaval. En een dinsdag natuurlijk patassie. En de rest is een beetje aangepast. Ook de kindermiddagen gaan wel gewoon door op dinsdag of zaterdag en zondag. Veel plezier. Dankjewel. Wat vind je zo leuk aan carnaval? En jouw papa is? Adjudant. Adjudant? Daar staat. Nou, carnaval vind ik ontzettend leuk. Dat was ik niet zo uitgedost, maar carnaval is leuk dat je in ieder geval heel vaak een vrienden en kennissen tegenkomt die je normaal gesproken in de café niet tegenkomt. En dan is het uitermate gezellig wordt. Maar ik kwam eigenlijk op u af omdat ik u iets hoorde roepen. Ja, dat klopt. Jullie vroegen als een kleine werkkind leuk op carnaval. Dan zeg ik, zeep, hé. En plezier maken. Ja, meer is niet. Veel plezier. Dankjewel. Ja, carnaval natuurlijk. Van 's morgens vroeg, of tenminste, van 's middags tot 's avonds laat. Als het kan wel, alleen ik ben bang dat het vanmiddag over heel druk gaat worden. Ja? Gisteren kon ook al niet meer binnen na een uur of zes, dus daarom beginnen we maar vroeger, hè. We gaan vandaag weer een dag, hè. Dan gaan we weer proberen. Goed zo. Dus, maken we van. Ja, komt helemaal goed. We zijn er bijna. We gaan weer beginnen. Tenminste, hoop ik. Ik weet nog niet of het goed gaat vallen vandaag. Jawel. Ja, ik kan mijn best doen.